Woensdagavond hebben tientallen pro-Palestina-activisten een gebouw van de Radboud Universiteit bezet. De politie en de ME waren ter plaatse, maar troffen bij hun komst geen demonstranten meer aan. De activisten hadden een ravage achtergelaten. Muren waren beklad met graffiti, een brandslang was aangezet en blokkades waren opgebouwd met prullenbakken en stoelen. Op last van de burgemeester hebben de eenheden vervolgens een tentenkamp ontruimd dat al wekenlang tussen de gebouwen stond opgesteld. De actievoerders hadden op sociale media aangekondigd dat ze hun kamp zouden reorganiseren en riepen sympathisanten op om zich bij hen te voegen. Kort na de oproep verspreidden groepjes demonstranten zich over de campus. 20 actievoerders gingen naar het Huygensgebouw, waar ze leuzen scandeerden en flyers vanaf hun bovenverdieping naar beneden gooiden. Tegelijkertijd gingen 3 demonstranten de universiteitsbibliotheek binnen om steun voor de bezetting te vragen. Een andere groep trok met tenten naar de Thomas van Aquinostraat, waar medewerkers werden opgeroepen het gebouw te verlaten. Het tentenkamp van pro-Palestina-betogers dat wekenlang op dit plein heeft gestaan, is vannacht ontruimd door de ME. Dat gebeurde op bevel van burgemeester Hubert Bruls. Woensdagavond laat eindigde de bezetting van het Thomas Aquino-gebouw. Burgemeester Bruls laat het volgende weten. De ravage die ik heb gezien gisteren, daar is maar één woord voor, dat is echt een grof schandaal. Als mijn dochters waren, kregen ze geen studietoelagen meer. Dit is gewoon absoluut niet het voorbeeldgedrag wat ik verwacht. En zeker niet van studenten die straks ons land mee moeten helpen vormen. Ik respecteer ze iedere opvatting en je mag er ook sterke woorden bij gebruiken. Maar geweld en intimidatie en slopen, dat is echt een grens die je niet mag overgaan. Even voor middernacht omsingelde de mobiele eenheid het tentenkamp. Met een megafoon werden de aanwezige betogers gemaand om mee te werken met de ontruiming. Anders zou geweld worden gebruikt, klonk het. De actievoerders begonnen daarop direct met het afbreken van de tenten. Bij de ontruiming van het kamp zijn geen aanhoudingen verricht. De ravage in het Thomas van Aquino-gebouw is zo groot dat in elk geval donderdag de deuren gesloten houdt, meldt de universiteit op X.